niet? Is dat ook? Ja. Daar is ze, oké. Applausje, mensen, voor... Moeten we nou ook samen zingen of wat? Ik wou zeggen de familie Hover. Moeten we samen zingen nou of wat? Nee, Oké. laten we dat jullie niet Nee, aandoen Bertel van samen. nee, voor iedereen. Dadelijk, nog een paar wijntjes. Nee, oké, waarom ik dit toch even kort... dit stond niet in het draaiboek, maar wilde ik toch even aankaarten. Ik hoor mezelf, ik moet eventjes hierin staan. Is dat Floor Hover jouw kind is. Ja. En binnen het thema non-binair... Floor, jij bent non-binair, of jij identificeert je als non-binair. Ja, klopt. Zeg ik dat zo goed? Of? Je zegt het helemaal goed. Oké. En Ik identificeer mezelf als vader van een non-binair binair kind. persoon, ja. Goed, hè? Ja. Nou ja, en ik ken beiden, dus Floor en Hover, uit de tijd dat nog niet, nou ja, ik wilde zeggen nog niet zo was, of in ieder geval dat je dat nog niet zo uitsprak. En ik wilde toch even aankaarten van, hoe was dat tussen jullie toen je daarmee kwam, of toen je daarachter kwam? Hoe was dat thuis? Nou, ik vertelde dat en jullie dachten dan, oké, wat is het precies en wat houdt het in? Maar eigenlijk heb ik jullie ook veel studiemateriaal ook gegeven, geloof ik. Boeken, stapels. Boeken, ja. interviews, documentaire series, stukjes uit programma's van, dit moet je eens kijken. En ik vond het ook wel mooi om te merken dat jullie mij daar ook in herkenden. Of dat jullie zeiden van, daar komen nu ook wel dingen van vroeger ook wel, die ook wel op zijn plek vallen nu. Dus dat vond ik ook wel fijn dat jullie eigenlijk mij ook de bevestiging gaven dat bij mij past. Ja, Henk, want hoe was dat voor jullie? Ik weet toevallig lastigste dat jouw vrouw ook in de zaal zit, mag ik dat zeggen? Voor mij in ieder geval het lastigste vind ik, wij hadden zo'n soort van vaste begroeting. En dan zei jij haar vader en dan zei ik altijd haar dochter. Dus dat is echt standaard erin geslopen. Dus als Floor nu komt, dan zegt ze haar vader, dan zeg ik haar kind. En ik weet dat mensen die zichzelf als non-binair identificeren, dat heel belangrijk vinden, dat je hun met de goede pronouns eens aanspreekt. Maar ik weet dat ze het nog veel belangrijker vinden dat je het probeert. Dus ik zeg best nog wel vaak haar dochter. En ik zeg ook nog wel regelmatig zij. Maar dan corrigeer ik mezelf ook en dan probeer ik het toch goed te doen. Dus dat is wat, vind ik wel dat zo hoort. Maar Henk, even eerlijk, heb jij het er ook met momenten moeilijk mee? Of dat er dingen zijn waarvan je denkt, vind ik lastig? Of... Nee, dat is gewoon wennen. Dat is net zelfs als je dochter uit de kast komt. Ja, oké. Ja, weet je wel, dan denk je van, had ik wel een beetje gedacht. Of is het niet echt een verrassing? En dan komt de dochter en dan zegt ze van, maar vanaf nu identificeer ik mezelf als non-binair. Dus dan wordt het hen en die en dat soort dingen. En dat is weer even wennen. Dus wij zijn nog wel, want vorig jaar hebben we nog een soort podcast gemaakt. En toen was mijn eerste zin, jij bent mijn dochter en jij valt op vrouwen. En nu kunnen nu al niet meer uit zijn eigenlijk. Hè? Dus dat. Maar wij houden heel erg veel van elkaar. Ja. Oké, nou dat vind ik een hele mooie afsluiting voordat we hier nu al emotioneel worden. Floor, ik vind dat er ook al een hele goede introductie is geweest. Ik denk dat mensen al heel benieuwd zijn, toch? Ik wil jullie hartelijke applaus voor singer-songwriter, geweldige singer-songwriter Floor Hover. Dankjewel. Ik ga eerst even het statief fixen. Yes. Hoe ver moet het komen? Hoe ver moet ik gaan? Moet ik zomaar geloven dat ik uit mezelf kan staan? Als er niet genoeg geld is, geldt dat voor ons allemaal. Dat waar een wil ook een weg is, maar als de wil weg is, iedereen toch verdwaald. En iedereen uit zich boos, maar voor mij is het uitzichtloos. Hoor alleen nog maar boze woorden, die blijven spoken in mijn hoofd. Want iedereen heeft een mening, en iedereen heeft het recht. En iedereen mag zonder na te denken wat die zegt. En iedereen die mag kiezen. En iedereen hoort erbij.
En voor mij is het simpel, maar dat vindt de maatschappij niet van mij. We zwemmen in rondjes in een bebouwde kom. En zelfs de goudvissen die vragen ons waarom. Ik kan niet meer meedoen. Ik doe niet meer alsof. Ik kan niet meer volgen, ben bedolven onder stof. En iedereen uit zich boos. Het is alleen nog maar uitzichtloos. Hoor alleen nog maar boze woorden die blijven spoken in mijn hoofd. Iedereen heeft een mening. En iedereen heeft het recht. En iedereen die mag zonder na te denken wat hij zegt. En iedereen die mag kiezen. En iedereen hoort erbij. En voor mij is het simpel, maar dat vindt de maatschappij niet van mij. En voor mij is het simpel, maar dat vindt de maatschappij niet van mij. Niet van mij. En voor mij is het simpel, maar dat vindt de maatschappij niet van mij. Dankjewel. Zou de gitaar iets harder op de monitor mogen, alsjeblieft? Dankjewel. Mijn naam is Flo Hover, ik ben singer-songwriter en in 2018 ooit het COC Songfestival gewonnen. En ik vind het superleuk om hier voor jullie te spelen vanavond. Leuk dat jullie er zijn. Leuk dat jullie zo goed aan het luisteren zijn. Dat is altijd erg fijn. Het volgende nummer wat ik ga spelen heet Achterbank. En dat gaat er een beetje over of je op de achterbank van de auto blijft zitten. Of dat je zelf het stuur in eigen handen neemt. Heb je je wel eens afgevraagd hoe het zou zijn als iedereen je kon zien? En dan bedoel ik in het echt, zonder dat je iemand anders verzint. Blijven tellen van je adem, haal in alles wat je inhalen kan. Blijf vertellen van je vader en hoe hij alles repareren kan. Hoe hij alles repareren kan. Of blijf je zitten op de achterbank, wachten tot je achteraf weer ziet wat je mist. Of blijf je zittend op de achterbank, verwachtend dat van alles dan misschien ineens is. Zonder dat je er ooit voor hoeft te vechten, hoeft te geloven dat het echt is. Oh. Zonder dat je er ooit voor hoeft te vechten, maar je weet wat ze altijd zeggen. Wie mooi wil zijn, die lijdt altijd pijn. Wie mooi wil zijn, verdient blijkbaar pijn. Heb je je wel eens afgevraagd hoe het zou zijn als alles wat je zei over jou gaat, over jou gaat. Het is toch jouw egoïsme, het maakt me blij als jij niet gesloten bent, maar je openstelt. En ik win gratis praten van dichtbij. Niet verloren, maar gevonden. Het is toch ieder voor zich en jij bent van mij. Bent van mij. Of blijf je zitten op de achterbank, wachten tot je achteraf weer ziet wat je mist. Of blijf je zittend op de achterbank, verwachtend dat van alles dan misschien
niets is. Zonder dat je er ooit voor hoeft te vechten, hoeft te geloven dat het echt is. Oh. Zonder dat je er ooit voor hoeft te vechten, maar je weet wat ze altijd zeggen. Wie mooi wil zijn, die lijdt altijd pijn. Wie mooi wil zijn, verdient blijkbaar pijn. Dankjewel. De gitaar mag nog iets harder op de monitor, alsjeblieft. Hey, ik vind je leuk, heb je vanavond tijd? Het kan bij jou, maar het kan ook bij mij. Ik moet alleen nog even poetsen, dus let niet op alle rommel. Maar jij vindt het allemaal oké en je hoeft ook niets meer mee te nemen. Dus ga maar zitten. Wat wil je drinken? Ik maak alles voor je klaar. Maar ik kan helemaal niet koken, maar het gaat om het gebaar. Dus blijf je vanavond bij mij, wat is je lievelingseten? Ik had moeten weten dat jij dit met me doet, kijk me staan. Ik weet niet hoe dit moet en het eten brandt aan. Want als zij kijkt naar mij, ben ik alles vergeten. Als ze kijkt naar mij, ik had het moeten weten. Als ze kijkt naar mij en ik kijk naar haar. Kan ik helpen, vraagt ze lief, want ze ziet dat ik het nauwelijks geregeld krijg. Nee, blijf zitten alsjeblieft, want ik zie hoe er rook uit de pan opstijgt. Dus ik begin maar weer opnieuw. Dit gaat perfect zijn, lekker bezig. Ik doe alsof ik weet wat ik doe. Maar ze heeft me, geloof ik, allang door. Dus blijf zitten. Wil je nog wat drinken? Ik maak alles voor je klaar. Ik voel al vlinders in mijn buik. Dit is te mooi om waar te zijn. Dus blijf je vanavond bij mij. Wat is je lievelingseten? Ik had moeten weten dat zij dit met me doet. Kijk me staan. Ik weet niet hoe dit moet. En het eten brandt aan. Want als zij kijkt naar mij, ben ik alles vergeten. Als ze kijkt naar mij, ik had het moeten weten. Als ze kijkt naar mij en ik kijk naar haar. Want als zij kijkt naar mij, want als zij kijkt naar mij, oh als zij kijkt naar mij en ik kijk naar haar. Dankjewel. Ik weet ook niet wat ik doe. Ik heb een idee, maar nooit een plan gehad. Ik weet ook niet hoe dit moet. Maar wat zeg je ervan als jij bij mij blijven zou? Wat nou als jij bij mij voor altijd blijven zou? Ik weet ook niet wat ze doet. Ze zegt alleen ik heb de wijsheid niet vanzelf geleerd. Maar als ze zegt het komt wel goed met mij. Ik dacht dat ik al lang was uitgespeeld. En ik beeld me in
dat we vele jaren samen zullen zijn. Ik wil met jou voor altijd steeds opnieuw verliefd op jou. En deel met mij je gedachten in de nacht voor het slapen gaan en ik hou de wacht. Droom maar over zomer, grote mensen praten vaag en onverstaanbaar. Maar wij hebben een tent gebouwd op gras. Laat de storm maar komen, we zullen leren om te dansen in de regen. En dat niets ons ook maar tegenhouden zal. Ik jou omarmen als de nacht net iets te lang is. Ik hou je vast, ik heb je lief. Blijf alsjeblieft bij mij. Blijf hier bij mij. Oeh, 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 oeh. Deel je gedachten in de nacht voor het slapen gaan en ik hou de wacht. Dankjewel. Ik blader altijd naar de laatste bladzij. Maar zij begint bij hoofdstuk 1. Onbevreesd voor wat ze lezen zal. En ze vouwt de hoekjes om voor als ik zoek waarom ik in dit boek begonnen ben. En het einde nog niet ken. Ik was altijd zo bang voor het dagelijkse leven dat ik altijd heb ontweken. Maar ik ben nu niet meer bang, omdat ik 24/7 aan haar denk en ik verlang naar jou. En wat er komen gaat, ik vertrouw in jou en mij en ik hou je heel dicht bij me. Ik kan niet wachten op de toekomst met jou. Ik kan niet wachten, want de toekomst is met jou. Ik maak de grap altijd als eerste. En haar lach die stelt me dan gerust. En ze ziet me zoals niemand anders me mag zien. En ze verzekert mij dat mijn onzekerheid met de tijd verdwijnen zal. Maar dat ze bij me blijft vooral. Ik was altijd zo bang voor het dagelijkse leven dat ik altijd heb ontweken. Maar ik ben nu niet meer bang, omdat ik 24/7 aan haar denk en ik verlang naar jou. En wat er komen gaat, ik vertrouw in jou en mij en ik hou je heel dicht bij me. Ik kan niet wachten op de toekomst met jou. Ik kan niet wachten, want de toekomst is met jou. Dankjewel. Het laatste nummer gaat over zoeken naar jezelf. Ik denk dat velen van jullie dat zullen herkennen. Als je me trouwens wilt volgen of wil weten welke muziek ik nog meer maak. Jullie hebben een aantal primeurs gehad vanavond. Nummers die nog niet uitgebracht zijn. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Mijn naam is Floor Hoven. Zoek me op Instagram. Zoek me op Facebook. Heb ik ook nog voor de oudere mensen onder ons. Sorry, ik hoor hier aan de zijkant hard gekuch. Het laatste nummer heet Eerlijke Vinder.
Ik heb al een tijd wel een klein beetje niet geweten, wel vergeten hoe het is om gelukkig te zijn. Ik heb me al vaak genoeg bezeerd, daardoor het fluiten ook verleerd. En hoe het is om mezelf te zijn. Ik verf de muren van mijn kamer, maar de ramen staren terug als lege ogen waar het licht is uitgedaan. Ik doe mijn best, ik maak de plannen, maar de kansen laat ik gaan. Ik moet het weten, zelf meten hoe ver ik kan gaan. En totdat ik mijn eigen gedachten weer herken, blijf jij thuis op me wachten totdat ik er weer ben. Want ik moet op zoek naar mezelf en ik moet op zoek naar mezelf en ik ga op zoek naar mezelf. En wie zoekt die zal vinden, ik ben de eerlijke vinder van mezelf. Ik wil alle landen van de wereld in alle kleuren op mijn muur. Dan kan ik zeggen, daar ben ik geweest. Ik zal je schrijven, foto's sturen en ik hoop dat je het leest. Ik ga je missen, maar mezelf mis ik nu het meest. En totdat ik mijn eigen gedachten weer herken, blijf jij thuis op me wachten totdat ik er weer ben. Want ik moet op zoek naar mezelf en ik moet op zoek naar mezelf en ik ga op zoek naar mezelf. En wie zoekt die zal vinden, ik ben de eerlijke vinder. Ik ga op zoek naar mezelf en ik moet op zoek naar mezelf en ik ga op zoek naar mezelf. En wie zoekt die zal vinden, ik ben de eerlijke vinder van mezelf. Dankjewel allemaal. Floor Hover, dames en heren, wat een geweldig optreden. Ja, je komt er ook uit een goed nest. Mijn kind, dames en heren, ook het kind van Judith trouwens. Floor Hover nog één keer.